bedoeling was geweest dat we nog wat tempels zouden lopen, maar de baan is veel te glad, dus dat kan helaas niet. Nee. Dat is eigenlijk onderdeel van de 1500 en 800 meter tempels. Dat jullie een klein beetje een idee hadden wat de tempels die jongens ook op de lucht hebben. Ja, dat gaat dus gewoon niet zo slecht. Nee, dat is wat te gevaarlijk ook. Het is zeker geen snap. Dat kan wel. Dat kan wel. Oké jongens, geen oefeningen, dan kan iedereen aan de kap op. Hoge skipping. Eerste kanon. 2 kilometer strak. Hoge skipping, klaar. Ja, bij nog langer. Ik zag een papier voor alle eigen discipline met Herman. Dus, Oké jongens, we zetten een punt achter. Bedankt voor wat jullie hebben laten zien. Oké. Bedankt voor de aandacht. Oké. Nou, hier zit nu. Blijft die hangen? Ja, dat weet ik ook niet. batterij, nee, die komt niet vasthouden. Hey, goed, Ja, gezondheid. Ja, gezond over, ja. Goed. Ja. Ja. Leuk man. Ja, lekker weer aan het trainen. Ja, lekker. Mooi. Ja. Mooi. Een beetje zware tijd en een drukke tijd, maar Ja. gaat wel goed. Van je werk? Maar voor door de werk en door de studie ook. Ja, Dus, je bent druk inderdaad. Ja. Ja. Ah, leuk man. Ik hoop dat ongeveer volgende jaar de drukte bij daalt af. Ja. Ja, en dan kun je wat meer... Meer kan ik voor mijzelf, Ja. zeg maar. Ja. Ja. Is je vrouw al in Nederland? of niet? Nee, nog niet. Nog iets in Italië? Ja. Dat is vervelend. Hè? Ja, dat is vervelend. Ja, Ja. ja, ja. Klopt.